Good morning. Dit is Milton Leven van Burns Lake, BC, August den 1. So vanaf we wieder gaan, als Kinder Gottes, wo haben wir te leven? Paulus is hier in gevangenis en hij wordt nooit gedacht en de jas redt durch aan wat hij naar de gemeente schrijven zal. Dan zegt hij in Epheser 4, Vers 1, so ermanne nun euch, ich, Gefangener in dem Herrn, dass ihr wandelt, wie es gebührt, eure Berufung, mit der ihr berufen seid. So Paulus is hier im Gefängnis en hij schreef een brief naar de gemeente. En am ligt het aan de gemeente denken te helpen, dat zij worden zo wandelen, hij zegt zo als het zich gebeurt, zo zich dat verhouden dat. Wenn er is een weg waar God wil hadden we leven zullen, en als Kinder Gottes, en nu dat Paulus aan zijn moeder spreekt, oder beleren dat we zo worden leven, dat zich liggen dat met den beroep, met de roep, met wat we geroep zijn. Wenn we zijn geroep met een heilige roep, zegt de schrift ons, en ons wandel zal zich nu liggen met dat, zoals we geroep zijn, zo zal we ook leven. Paul, wir zijn leven, we weten, als wo hij weer ver zich beteert, dan wie hij zo'n woord. De gemeente zeer vervolgen deed. Als hij zich op eenmaal beteert, als hij dat licht zag, en het licht ging op, ook aan zijn hart, en hij erkende immer wat God zijn willen weer. God had aan hem Heilige Geest gegeven, in zijn leven, dat change gans. En zo heb ik mijn leven, in die leven, zich gans gechanged, vandaan als we ver we beteerd werden, oder als we het nieuwe leven kregen. En nu, vandaar waar we ons motor spreken, Leute, waar we ons mal prüfen, wo is mijn leven? God heeft ons geroepen met een heilige roep, en dat ons leven zich dan nog liggen met wat we geroepen zijn. Wo is het vandaag, leven zo, dat zich dat liggen dat, met zo als we geroepen zijn? En 2 Timotheus 1, Vers 9, zegt Paul, der uns hat selig gemacht und gerufen hat mit einem heiligen Ruf, nicht nach unseren Werken, sondern nach dem Vorsatz und der Gnaden, die uns gegeben ist in Christus Jesu für der Zeit der Welt. So uns ist geroept mit einer heiligen Roep. En die roep heeft ons selig gemaakt. Wenn wir in dem roep hebben gevolgd, die heeft ons selig gemaakt. En nu zullen we ook door nog leven, een heilig leven te leven. En niet nur onze woordje nou, heeft ons geroepen, maar en zijn grote genade heeft ons geroepen. En dan zegt in 1. Johannes 2, Vers 4, wer da sagt, ich kenne ihn und hält seine Gebote nicht, der ist ein Lügner und in solchem ist keine Wahrheit. Wer aber sein Wort hält, in solchem ist wahrlich die Liebe Gottes vollkommen. Daran erkennen wir, dass wir in ihm sind. Wer da sagt, dass in ihm bleibt, der soll auch wandeln, gleich wie gewandelt hat. So wir sind hier gesagt, dass Gott kennt uns und wir leben an den Weg, wo Gott uns geroepen hat. En wenn wir sagen, dass wir kennen Gott und wir leben aber nicht nur Gott sein Weg noch, dann sagt die Schrift, dann sind wir Leiner. Dann, das ist nicht mal die Wahrheit. Aber wer da geroepen ist, der soll auch wandeln. Krijg zoals hij gewandeld heeft, dat meint Jesus Christus. En Jesus heeft in ons een beeld gelaten, waar we wandelen zullen. So wenn wir uns fragen, dat mijn wandel zich lijkt met Jesus zijn wandel?